Hier gaan we voortaan Monkey Moose lessen geven. En het onderste deel, dus wat ik nu laat zien, dit is voor de kleine kinderen. Die kleine kinderen mogen alleen naar boven met hun ouders, hier plus. Die mogen hier zelf heen. En kijk, dan heb je nog een hoger gedeelte. Zoals jullie zien is het best hoog hier waar ik sta. En ja, hier kan je kleine kinderen natuurlijk niet zelf heen laten. Heb je hier zo'n foampit. Hierboven is nog een springvloer. En als ouders willen uitrusten, kan je hier uitrusten. Dit is hier op een woensdag. Dus denk je van, ik wil met mijn kindje op woensdag Monkey Moose doen, dan kan je dat hier doen. En Monkey Moose is dus eigenlijk sporten voor kinderen onder de 4. En dan laat weten of je hier komt.